Oh mijn god, wat een treurig nieuws kreeg ik net te horen. Denk hier allemaal wel natuurlijk. Maar het is er al bekendgemaakt. Peter R. de Vries is overleden. Wat een treurig nieuws. Ik denk dat jullie media hebben gezien ook bij mij. Maar wat een treurig nieuws. Super top dat je kijkt naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Van der Pad, zoals iedereen weet. Ik ben al een uur of 11 wakker en toen ben ik gelijk gaan editen. Dat was even een drukke momentje. En ik ga hem lekker op een rolgordijn opengooien. Want over ongeveer 3 kwartier moet ik dadelijk gaan lessen, autolessen. Ik heb veel zin in. En laten we daar een beetje klaar voor maken. In ieder geval. En nog even een bakje koffie drinken. En dan lessen. Ik heb nu op het moment nog even lekker slofjes aan. Zoals jullie zien. Maar dan ga ik eerst even lekker een bakje koffie drinken. En dan lessen. Dus ja, een leuke dag van maken. Dus laten we dat ook even in ieder geval doen. Oh mijn god, wat een treurig nieuws kreeg ik net te horen. Denk hier allemaal wel natuurlijk. Maar het is er al bekend gemaakt. Peter R. de Vries is overleden. Wat een treurig nieuws. Ik denk dat jullie media hebben gezien ook bij mij. Maar wat een treurig nieuws. Oh mijn god. Dat zag ik niet aan. Het klinkt een beetje raar misschien, maar ik zag het al een beetje aankomen. Want hoe die is geschoten, ja, dat ga je gewoon niet. Ja, dat klinkt misschien hard, maar het is wel werk van waarheid, vind ik eigenlijk. Maar ja. Ik wil nabestaanden sowieso sterkte wensen. Ik hoop dat ze er mee krijgen, wat dan ook. Maar wat een nieuws zeg. Ongelooflijk. Bizar voor woorden. Echt bizar voor woorden. Ik heb gewoon geen woorden voor. Ik zat al te kijken en toen gelijk nieuws. Ik zat bijna te breken, letterlijk te breken. Want ik vond het zo mooi eigenlijk om zijn stem te horen. Wat hij allemaal zei. Dat ga ik sowieso missen. Wat hij allemaal zei. Zo mooie woorden. Gewoon lekker om naar te luisteren eigenlijk. Wat hij allemaal zei. Niet dat ik het mee eens van wat dan ook. Maar wat hij zei, dat was lekker om naar te luisteren, vond ik altijd. En dat ga ik sowieso missen. Dus. En ik zie ook dat ik nog koffie heb en ik pak een blikje. Wauw. Geniaal. Maar ja. Dat is even niet leuk. Dat is even niet belangrijk. Maar wel even belangrijk. Dat we met z'n allen. Misdaande dat we steunen in ieder geval. En ik heb er nog steeds geen woorden voor. Echt bizar. Bizar, echt bizar. Maar ja, wat ik ga doen is ook zo klaarmaken over een paar minuutjes te lessen. En dan zien jullie mij waarschijnlijk na lessen weer. Want ik weet niet of ik kan filmen met lessen. Het zou eens een keer leuk zijn, maar. Ik ga even bekijken en overleven hebben. Zo, ik ben alweer onderweg naar huis. Want ik heb net even lekker boodschapjes gedaan voor mezelf. Eten gehaald van vandaag en al gelijk van morgen. Dat heb ik ook alvast gelijk gedaan. Toch ja, gelijk stap, gelijk alles in één. Waarom niet? Dus dat heb ik gedaan. Maar ik ga eigenlijk zo vaak over hebben. Maar laten we maar die doen. Even Peter de Vries. Laat even in de reactie weten wat jullie. Of jullie, wel, wat jullie meningen van zijn. En steun elkaar. En ja, ik hoop dat we op een gegeven moment elkaar is. Van, ik ga nu maar lekker richting huis, zoals ik zei. Dus, en dan lekker eten. En wat ga je zo meteen wel zien. Dus, maar ik heb er nu al trek in. Al is het nu bijna 5:30. Dus ik ga even eten. Kan jij hem nog eten krijgen? En dus gaan we ook even eten geven. Hij begon al 4 uur al te mouwen. Dus even wachten op de auto's hier zo. Dus ga ik ook wel wachten. Iemand zat dus ineens rennen. Dus ja. En dan ga ik nu maar lekker, wat ik al zei, even eten. Oh mijn god, wat heb ik een mooie uitzending zitten kijken. Van Boulevard, daar wil ik even een dikke shout-out geven aan Boulevard. Mensen van Boulevard, nabestaanden van algemeen, van mensen voor Peter de Vries. Ik weet het, misschien praat ik er wel een beetje te veel over, maar ik zat net lekker om 7:30 zat ik RTL Boulevard te kijken.
Oh, ik kon me bijna niet droog houden. Zo mooi om te zien hoe waar ze over hadden. Was zo mooi om te horen wat ze allemaal zeiden. Echt respect naar de mensen die er zaten. Dat ze gewoon 1 uitzenden, maar 2. Ja, gewoon heel veel respect voor de mensen van Boulevard. Ook mensen achter de scherm van Boulevard. Echt, shout out naar hun toe. Vind ik echt waard. Maar ik ga ook zo meteen klaarmaken om lekker naar de groep te gaan. Om lekker een bakkie koffie te drinken. Dus, en nogmaals, dikke shout out naar Boulevard. Ik heb trouwens alweer lekker een raampje de deur open gezet. Ik ga wat even zachtjes praten, want het is gewoon even heerlijk. Om even hier deze huis laten luchten. Ik zat zeker te niezen gewoon. Ik hoorde dat ze achter de computer, ik zat iets op te nemen. Maar dat lijkt me zo betrokken nog op terug wat het is. Doodstilte, hoe mooi is dat? Helemaal niks. Het enige wat je hoort is eigenlijk wind. Dat is het enige wat je hoort. Wind. Wauw. Ja. Kijk dan ook hoe prachtig het wolkhuis je kan. Hoe de lucht dan uitziet, hè. Ongelooflijk mooi eigenlijk. Als je zo naar kijkt. Zo. Ja. Ik hou ervan. En ik kan je vertellen dat hier, ik heb ergens gelezen dat hier waarschijnlijk bedoeld is om een park te maken. Dus zat ik te denken, hoe dan? En voor mensen trouwens niet weten, ze zijn bij de gemeentehuis bezig om hele af te breken. Jullie kunnen niet zien omdat de bomen ervoor staan, maar ze zijn helemaal bezig om af te breken. Misschien kan ik morgen wel even laten zien, maar ze zijn helemaal bezig om af te breken. En ze gaan zitten ijzer zelfs in. Metaalblokken, om zo te zeggen, aan de gemeentehuis. Dan metaal gaan ze juist gebruiken voor de sniep bij zwembad, voor mensen die het niet weten. Dat had ik ergens weer gelezen, dus dat is wel grappig. Dat is heel ook slim, want recyclen is heel slim. En dat gebouw gaan ze recyclen voor ander gebouw. Zo moet je nou zien. En ik dacht even dat Gaia hier in de buurt was, maar dat was niet zo. Wat ik ook eigenlijk wil vertellen is dat iemand van die ik ken bij 3FM te luisteren was. Super gaaf, super grappig. En weet je wie het is? Joshua. En weet je wat? Ga je nu horen. We deden het vorig jaar en we doen het dit jaar weer. De fietsvakantie, Frank en ik op de fiets door ons prachtige kikkerlandje. En we vroegen aan jou, stuur vooral berichtjes of laat eventjes weten als je mee wil fietsen via 3fm.nl/fietsvakantie. En Joshua, vast clublid, jij bent beroemd en berucht omdat je zo ontzettend goed bent ook in de audiorebus. Dus we zijn altijd blij als je er weer bij bent. Jij zei, hey, hier moet je heen. En waar is hier? Nou, we staan hier nu zeg maar tussen Nieuwekerk en Waddinxveen in. We gaan zo meteen richting Waddinxveen toe. En het is gelukkig droog, dus het kan alleen maar meevallen vandaag. Ja, dat is wel heerlijk. Maar jij zei ook van, wacht, stop. Want we waren lekker al een beetje achter je aan het fietsen. En we zijn hier gestopt bij het kleine bibliotheekje. Kijk jij daar ook altijd dan even in als je langs fietst hier? Nou, ik ben al een stiekem boekenfan. Dus soms als ik zo'n bibliotheek langs zie of voorbij zie, dan ga ik af en toe even inneuzen. Maar ik zie hier heel goede titels in staan. Ik zie Baantje, ik zie... Nog meer? Superleuk. Ja, heel veel Baantjes vooral. Ja. En Siske de Rat staat er ook in, de klassieke. Ja, liefde op afbetaling, een beetje spanning in de polder. Absoluut, ja, heel veel spanning. Ook nog een true crime. Het is zo'n bibliotheekje waar je boeken in kan stoppen en uit kan halen. En daarop staat dus een groot hart, boer zoekt boek. Joshua, de Zuidplaspolder. We hebben net al de wethouder gesproken. Die was natuurlijk zeer enthousiast, hè, want het is zijn afdeling. Heb jij dingen waar je ook minder enthousiast over bent in deze regio? Lekker actief hier. Eén kritiek die ik hier zou hebben is dat er in Waddinxveen niet zo gek veel te doen was voor jongeren. Daar zijn ze wel mee bezig. Ze hebben 2 jaar terug een enorm muziekfestival georganiseerd voor ons, zeg maar, met alternative rock, punk. Life's Electric stond er onder andere op. Die hadden ooit een keer de megahit te pakken, denk ik. Zeker. Dat was echt legendarisch. Helaas vorig jaar niet gehad. Dit jaar vingers gekruist. Maar ze zijn wel bezig om een beetje de boel te verjongeren voor de nieuwe generatie. Dus ja. Ze zijn in ieder geval aan het werk. Nou ja, en muziek is belangrijk voor jou. Want als jij hier door de polder fietst, en het is echt polder. Het is laag, je hebt allemaal van die slootjes. Nee, je ziet de elektriciteitskabels hangen. Nee, daar de snelweg, daar de snelweg. Meer polder krijg je het niet. Dan luister je ook heel veel muziek. Hè? En ook 3FM. Wat voor staat brengt jij dat?
dat dan? Als je een beetje over die lege velden kijkt en fietst? Nou, ik heb altijd gezegd over muziek, mensen die me goed kennen die weten, je moet bij muziek altijd een soort gevoel krijgen. Maakt niet uit of je er voor de eerste keer naar luistert of voor de 3.680ste keer. Je moet altijd een soort gevoel bij je krijgen van, hè, dat je je er veilig bij voelt of je krijgt allemaal herinneringen eraan. En ik fiets altijd langs deze regio naar werk en altijd als ik dan even niks te doen heb, dan ga ik even stilstaan. Ik zet even muziek op mijn koptelefoon, Pink Floyd of zo, Pearl Jam. Mooi. Iets lekker met gitaar erin, waar ik even wakker word of lekker rustig. Beetje dromerig. Beetje dromerig inderdaad. Zodat ik toch weer even een beetje gevoel krijg om met zin de dag te beginnen of juist om af te sluiten. Ja, en nu zijn wij, weet je, met onze fietsen, elektrische fietsen. Jij bent ook op de fiets die al 10 jaar niet bereden is, maar je hebt hem speciaal daarvoor voor deze fietsvakantie uit het vet gehaald. Waar gaan we naartoe? Welke kant gaan we op? Maar even eerst de rectificatie. Ik ken hem al 10 jaar, maar ik gebruik hem al iedere dag. Dus, al wel deze? Oh, okay. Hij is goed ingevest. Hij ziet er nog zo mooi uit. Ja, nou ja, hij heeft een hele mooie fietsbel. Ik laat hem zo even aan je zien. Ik heel ben graag. Er heel trots op. Ja. Maar we gaan dus zo meteen richting de Bredeweg. Beetje langs de grens van Zevenhuizen heen. Naar Wildingsveen. Naar een heel mooi monument. Ik weet niet of jullie al veel over hebben verteld. Maar het wordt iets dat je echt moet zien. Let's go! Let's go! Hoe mooi gesprek is dat geweest. Hij zei mooie dingen. Alleen een beetje kort vond ik alleen. Merkte ik. Ik zat helemaal te luisteren. Naartoe. En ik dacht, wauw. Dat is best wel heel kort. Vind ik. Maar ja, ik ga even lekker YouTube kijken. En dan ga ik lekker bij relaxen en een muziekje erbij. En met de lekker deur open. Het is 2:30 zelfs geweest. Ik ga lekker alles afsluiten. Lekker in bed denken. Even verder YouTube kijken. Dat doe ik heel vaak trouwens. Ik ga nooit wat gelijk slapen. En eerst op een YouTube kijken. Maar dan ga ik sowieso even dat doen. Deur vast dicht hier zo. Zo, hoppakee. En dan lekker heerlijk mijn bedje in. Lekker relax in mijn bed. YouTube kijken. En dan kan ik ineens in. Slaap van, boem. Ja, dus ga ik dat doen en dus ik toevallig even allemaal filmpjes kijken op TikTok en media gewoon even te volgen. Maar wat is er heel nieuws eigenlijk van deze dag over Peter R. de Vries? Wauw, echt bizar voor woorden. Dat ik niet van, ja, dat was zo verwacht, maar gewoon zo bizar hoeveel je kan zien. Je verwacht dat mensen eigenlijk achter. Eigenlijk achter hem staan, maar denk van wow, hoe kijk hoeveel mensen eigenlijk achter Peter de Vries staan. Gewoon raar. Ik bedoel, raar gevoel, maar ook wel mooi meelevend. Dat is gewoon mooi. Nou, dat hij overleden is, gewoon bizar voor woorden. Ik had het nooit verwacht eigenlijk. Terwijl dat hij zelf wel ooit had verwacht. Maar ja, wat ik nu ga doen is even klaarmaken om lekker een beetje in te gaan. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk hebben gevonden. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe dus sowieso even een blauw duimpje omhoog. Ben jij trouwens nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Zou tof zijn als je hier beneden abonneert. En dan zeg ik alvast veel kijkers een groene heel vlog om 1 uur. En zeg ik hierbij later. Hey, Lucky. Cool. Nou, wat zijn we dus? Laat je huis maar zien. Ja. Kijk, mooie kleur. Voilà, bed.